ik voortmaat met jaarmarten, dan ben ik altijd onrustig. Dat neigt echt. Ik ben onrustig, ik ben bang dat ik ben versleept. Ja, we moeten de plaats voor worden. Dat weet het net, hè. Maar ik ben altijd zo, ik ben wat, weet je of dat na, wat al je hut geeft. Ik kan net gewoon, ik met een vrouw de keuring, ik kan net staan, met het, snel. We zijn tuinplantenhandel A&R Postuma. De A dat is Andries Postuma. En die hebben twee verschillende plakken. Andries Postuma die zit op het Zeiloon. Die heeft al de joert voor de 50ste keer. Die zit al inmiddels al 50 jaar zit er in Blom. Ik ben Reinder Postuma en ik zit hier nu mijn 20ste keer. En ben je al wat tevreden met jouw plakje hier, hè? Super. Een gouden plek. Gouden plek. Mooi in het midden van het Zeiloon. En hoe zorg je er nou voor dat je zo'n mooi plakje krijgt? Ja, hoe vaak zorg je ervoor? Ik sta hier al 50 jaar, hè. Dan sta ik de meeste rechten. Dit is mijn locatie. Ik ga hier heel mooi het is een gerechtsgebouw. En mijn Heidi zit op het Zeiloon en die had er al 50 jaar staan. Ja, die altijd op een weekmarkt staan. Nou is dit inderdaad een schitterende locatie, daar stierst. Maar die trappen, dat heb ik een nadeel, heb ik begrepen. Nou ja, dat is het nadeel dat verneem ik jong, want dan gaan we spierpijnen. Want ja, trap op, trap af. Dus jong met maar fjotjes omheen, want dan wordt de kinderen slepen van de kramp. En klopt het dat in Hout en die Paken ekblom verkeep je? Ja. Hoe vies je het om te dwalen? Nou, leuk. En wat is er zo leuk aan? De verzinnen er goed aan. Dan kun je er een bal van krijgen. En ja, dan kun je nou verkeep je echt om de kleur van de boom te zien. Echt. Maar de verzinnen is er zelfs ik zin mooi joet. Ja. En hoeveel hoop is binnen te helien? Nou, ik denk wel een paar duizend. Een paar €1000, joet? En dat kan je nooit in die spaarpot? Nee. Maar dat was die helemaal Paken en Hout, denk ik, of net? Ja. En dan hebben we daar Andries junior, die hebben hier ook al even wat vrede. Ja, dat is mijn grootste handelaar. Dat is het na je verkeertalent? Ja, ik doe er maar heen, hè. Veendam, Stadskanaal, Atterwest. Allemaal lang gaat er maar heen. Ja, dat heb je. Nou heb je Hout zien plakje, jou hebben hier een mooi plakje. Kan het zo wezen dat Andries junior haast ook nog een plakje had hier? Dat zou heel mooi worden, maar mijn huid 25 jaar, dat hier zien, ja, dat zou kennen. Dat zou kennen. Hoe het zien hier. Dat zou heel mooi worden. En was dan al letter zelfs ik blommen verkeerd worden? Ja. Ik ga nu een tulp maken. Duwen, trekken en blazen, daar kun je mee vormen. En het belangrijkste is gewoon om het glas goed onder controle te houden. Als ik het bewerk is rond de 1200-1300 graden, maar die vlam die is wel een paar duizend graden. Dus dat is goed warm. Dan moet je net maar de vingers in komen. Nee, maar dat leer je snel af. Nou kijk, nu ga ik bijvoorbeeld die bloem die ga ik maken, maar ik blaas niet alleen.
trek hem ook een beetje uit, dat ik de vorm erin krijg. Glas is eigenlijk een vloeistof. Dus in plaats van dat het een vaste toestand naar een vloeibare toestand gaat, ja, wordt het gewoon steeds zachter. Net als stroop eigenlijk. Wat vind je hier nou zo mooi, jongen? Dat je gewoon zelf dingen kan creëren en steeds je grenzen kan verleggen. Dat is eigenlijk het mooie ervan. Wat is het mooiste wat je ooit maken hebt? Nou, het mooiste, dat moet ik nog maken, maar een van de mooiste dingen, dat is toch die zeeduivel die ik voor de Bocuse d'Or heb gemaakt. Dus die zeeduivel die is gebruikt met de Bocuse d'Or in 2011. Die stond dan bovenop de schaal als presentatie voor het gerecht met de zeeduivel. En waarom vies je deze zo mooi worden? Nou, deze is gewoon heel apart. Die kleuren zitten helemaal in het lijf. Het is ook een aantal dagen werk en tot het laatste moment is het ja, de kunst om hem heel te houden. Ja, is het dan zwitten van breknet? Dit is wel echt een project van nou, oh jee, als het misgaat dan kun je gewoon weer helemaal opnieuw beginnen. En ben dat de mooiste projecten? Zolang ze heel blijven wel, dan zijn het de mooiste projecten, ja. Heb je hier wel eens in de fik staan, maar die vlam? Nee. Dus dat valt mij. Dat valt mij.